De eerste vaccinatie in Zeeland is een feit. Het is woensdag 6 januari. Dit is Zeeland Nu. Proef geslaagd, morgen begint het echt. Wie verstuurt zijn handafdrukken? En cider brouwen in de kerk. Goedenavond. De eerste coronavaccinatie in Zeeland is gezet. Verpleegkundige Manon Riemens uit Terneuzen kreeg zojuist als eerste een prik in ziekenhuis Zorgzaam. Heel scherp. Ja, je voelt niet eens. Ik doe er even mee. Wel spannend. Het is bijna een historisch moment. Hè. Je zou dit moment van vaccinatie kunnen vergelijken met wat D-Day in de Tweede Wereldoorlog was. Hè. De landing in Normandië, de eerste keer dat we terugvechten. Dit is ook de eerste keer dat we terugvechten. We hebben altijd in de verdediging gezeten. We hebben patiënten verzorgd. We hebben patiënten beschermd. Maar nu gaan we echt het virus terugdringen. En dat is toch wel een heel grote gebeurtenis. Waarom wilde je gevaccineerd worden? Eerst twijfelde ik ook wel, maar ik denk dat heel veel mensen die twijfel hebben gehad. Maar uiteindelijk denk ik gewoon dat het heel belangrijk is om uiteindelijk weer een normaal leven te kunnen hebben. En ik denk dat dat toch is wat iedereen wil uiteindelijk. Vanmiddag arriveerden de eerste dosis vaccins bij de 2 Zeeuwse ziekenhuizen. Heel blij ben ik ermee. Dat je op maandagochtend hoort van dat je mag gaan bestellen en dat je dan op woensdagmiddag al de vaccins in huis hebt. Dat is echt geweldig. Het aantal vaccins is net niet voldoende om alle verpleegkundigen en artsen van de spoedeisende hulp, de IC, de coronaverpleegafdelingen en de ambulancedienst te vaccineren. Zo'n 500 vaccins zijn nodig. 418 vaccins zijn geleverd. Is dit een mooi moment voor u? Het is een geweldig moment. Iedereen zit hier in heel Nederland enorm op te wachten. Je hoort overal in andere landen dat mensen al gevaccineerd worden. En ik denk dat de medewerkers in de zorg die echt zich het laplazeruswerk, dat die het heel erg verdiend hebben. We moeten natuurlijk het doen met hetgene wat aangeleverd wordt. En er moet goed gekeken worden welke mensen we eerst gaan vaccineren. Dat zijn diegenen die de meeste blootstelling hebben, die het meest in contact komen met de COVID-patiënten, met de coronapatiënten. En verslaggever Ilja Tuning is bij ziekenhuis Zorgzaam. Ja, Ilja, de ziekenhuizen zouden eerst pas over een paar weken beginnen. Gisteren werd bekend dat het vanaf morgen zou zijn en nu is het al vandaag. Ja, daaruit blijkt wel dat de ziekenhuizen smachten naar deze vaccins. Er is een grote landelijke lobby op touw gekomen van alle ziekenhuizen richting Den Haag om deze vaccins eerder te krijgen. En dat is gelukt. En daarom is in allerijl vandaag deze teststraat, deze prikstraat in ziekenhuis Zorgzaam georganiseerd. Vanmiddag om 3 uur kwamen de eerste vaccins binnen. Om 4 uur zijn de eerste verpleegkundigen gevaccineerd. Iedereen heeft hierop gewacht. En morgen gaat het echt beginnen. Dan wordt elke 5 minuten zoveel mogelijk artsen en verpleegkundigen willen ze dan gaan vaccineren. Ja, en willen ook alle zorgmedewerkers daar worden gevaccineerd? Het beeld dat de ziekenhuizen hebben is dat het overgrote merendeel van het ziekenhuispersoneel graag gevaccineerd wil worden. Je moet je voorstellen dat deze mensen een hele moeilijke tijd achter de rug hebben gehad. Hebben gezien hoe ernstig een COVID-infectie zich kan verlopen. Er zijn vorig jaar in de ziekenhuizen in Zeeland zo'n 73 patiënten onder hun handen overleden. En daarbij ze hebben heel hard moeten werken, omdat ook veel collega's uitvielen door een besmetting. Dus de vaccinatiebereidheid is groot. Dankjewel, Ilja. Ja, en ook het grootste deel van de Nederlanders wil zich laten inenten. 3/4 blijkt uit onderzoek. Maar er blijven ook twijfelaars en principiële weigeraars die of het vaccin wantrouwen of er niet in geloven. Als het aan immunoloog Ger Rijkers uit Middelburg ligt, wordt er straks zoveel mogelijk gevaccineerd. Valt mee, hè? Hij gelooft in vaccins, zo had hij ook dit jaar weer een griepprik. Ik voel er niks van. Nou, kijk. Wat dan? Zelfs geen bloed? Je laat je vaccineren om jezelf te beschermen. Dat is heel goed natuurlijk, want je wil zelf niet de ziekte krijgen. Maar er zijn in de samenleving ook mensen met een zwakke gezondheid. En die wil je ook beschermen. En dat bereik je door zoveel mogelijk mensen te laten vaccineren. Wel of niet laten inenten. Op social media wordt van alles beweerd over het vaccin. Het zou niet veilig zijn of schadelijke effecten op lange termijn hebben. Ik begrijp angst en ik begrijp twijfel.
het voorwerk voor dit soort vaccins is eigenlijk al gedaan. Dus men heeft niet helemaal vanaf voren af aan hoeven te beginnen. Van oudsher zijn er groepen die zich niet willen laten vaccineren. Denk daarbij aan de kritische antivaxers en de antroposofen. En vooral de reformatorische christenen hebben het imago dat ze zich niet laten inenten. Ik denk dat in onze achterban van deze school ongeveer 50% van de leerlingen niet is gevaccineerd. Dat is natuurlijk een schatting, ik heb daar geen bewijs voor. Waarom laat de een zich dan wel inenten en de ander niet? Op het moment dat iemand niet kiest voor vaccinatie, dan kiest iemand voor het stellen van zijn vertrouwen op God. De andere lijn is dat je zegt van God heeft ons vaccins gegeven om ons te beschermen tegen bedreigingen van buitenaf. Dus ik maak met dankbaarheid gebruik van die vaccins. Wie geen vaccin wil, maar toch ziek wordt, doet dan ook geen beroep op de gezondheidszorg? Ik snap die logische gevolgtrekking. Tegelijkertijd pak ik dan weer terug op de Bijbel. En dan zegt Jezus, als je ziek wordt, dan heb je een dokter nodig. Ben je niet ziek, heb je die dokter niet nodig. Maar het gaat er nu om, wat zijn de consequenties en draag je die dan ook? Ja, dat is natuurlijk, degene die zijn keus maakt, moet die consequenties dragen. En dus zich ook voegen naar beperkende maatregelen die ervoor zorgen dat je ook voor de ander geen onnodig gevaar oplevert. Meer dan 100 Zeeuwen zijn gedupeerd door de toeslagenaffaire. Blijkt uit gegevens van de Belastingdienst. Het gaat om precies te zijn om 109 gedupeerden. In de toeslagenaffaire zijn duizenden mensen ten onrechte aangemerkt als fraudeur. Ze moesten duizenden euro's terugbetalen en raakten daardoor in grote problemen. In Zeeland komen de meeste gedupeerden uit de gemeente Vlissingen. Daarna volgen Middelburg en Tholen. Het kabinet heeft besloten alle slachtoffers 30.000 euro te geven. In Schravenpolder is tot 2 keer toe mysterieuze post uit Engeland aangekomen. Onduidelijk is van wie de post is en ook voor wie het is. Voor we het wisten hadden we hem opengemaakt, ja, en toen kwamen daar 2 mooie A4'tjes uit met een handafdruk en een voetafdruk zonder enige afzender. Wij kennen niemand in Engeland, dus we hebben geen idee voor wie het bestemd zou kunnen zijn. We hebben als eerste navraag gedaan hier bij de buren. Die hadden geen idee. De oude bewoner hebben we contact mee opgenomen. Goh, verwacht je misschien iets? Maar ook zij hadden geen idee. Raadselachtig dus. En hoe het nou zit met die afdrukken? Dat iemand met de moeite neemt om zijn hand in de verf te duwen en op een A4'tje te plakken. Daar moet een verhaal achter zitten. Dus de jongen blijft doorzoeken. En alle hulp is welkom. Er wordt niet gepredikt, maar gebrouwen in de Sint-Johannes de Doperkerk in Sint-Jansteen. 2 mannen in Keltische kleding maken daar al 2 jaar ciders en andere dranken met als hoofdingrediënt Zeeuws fruit. En dat doen ze onder de naam de Holy Spiritus. De verkoop van drank aan de horeca en het geven van rondleidingen ligt vrijwel stil. Maar het brouwen en distilleren gaat gewoon door. Het is een uit de hand gelopen hobby die 10 jaar geleden thuis en in de achtertuin begon. We hadden eigenlijk heel veel fruitbomen zelf bij ons in de tuin staan. En we hadden nog een ander stukje grond waar ook nog een aantal bomen op stonden. Dus dat was eigenlijk zo een combinatie van overschot met fruit zitten. Wat gaan we ermee doen? En langs de andere kant iets alternatief zoeken van bier. Dus ja, dan begin je met andere zaken te maken en dat beviel wel. Ja, een hobby een beetje uit de hand lopen. En dan via een flesje dat iets bij iemand anders terechtkomt en dat wordt zo doorgegeven. En dan vond Godrik het niet zo leuk dat ik ineens 10.000 liter moest thuismaken. Ja, dan begint het toch wel een beetje een andere proportie te krijgen. Toen moest er dus een grotere locatie gevonden worden. Als stel kregen ze tips van vrienden dat deze kerk te koop stond. Ze twijfelden geen moment en hebben er zelfs hun eigen huis voor verkocht. Er zijn bepaalde risico's dat je moet kunnen nemen. Berekend, maar ja, eigenlijk past het wel in het plaatje. Je kunt hier ook iets meer doen dan de brouwerij alleen. Dan een kale hangar, ja, dat is uw brouwerij en daar stopt het eigenlijk het verhaal een beetje. En hier kan je toch iets extra doen, omdat de sfeer helemaal anders is. De oude kerk past ook goed bij de stijl van de mannen, die een bijzondere interesse hebben voor het Keltische volk. Dat leefde in de 4e eeuw voor Christus. Ze bezoeken graag Keltische festivals, waar ze inspiratie opdoen voor de ciders. Cider in honingwijnen bij de oude Kelten is dat heel gekend van drank. Cider is eigenlijk nog voor het bier eigenlijk ontstaan en fruitwijnen uiteindelijk. Dus het hoort eigenlijk een beetje in het geheel van
het Keltische. Vooralsnog slaapt het stel, als ze moeten overwerken, in deze pipowagen. Maar ze hebben een lijst met nieuwe plannen klaar liggen. Een B&B, maar die komt helemaal op het einde. Een eigen bewoning, kantoren, flexakbureaus eigenlijk. En langs de andere kant nog een proeverij, ruimte apart. Tom en Goderik hopen dit binnen 10 jaar voor elkaar te hebben. Tot die tijd is het slapen in de kerk of heen en weer rijden vanuit Antwerpen. De dag begon grijs met wat motregen hier en daar. 's Middags werd het droog en iets lichter. Het was een graad of 3. Vannacht is er kans op een sneeuwbui. Maar of we daar morgenochtend nog iets van zien? Verder is het morgen bewolkt. Er staat flink wat wind en er zijn perioden met regen. En tot zover Zeeland Nu. Ik wens u een hele fijne avond.